De werken die ik maak, sommige werken componeer ik zelf en andere werken die genereer ik door middel van scripts en codes in Photoshop met lagen, zodat ik van één werk meerdere variaties heb en van die variaties kies ik de beste variant, zeg maar. En bij de meeste werken is één variant het eindresultaat geworden, zeg maar. Dus één compositie is de definitieve geworden. Maar ik dacht op een gegeven moment, je hebt natuurlijk in die verschillende varianten heb je bepaalde penseelstreken die terugkomen in de verschillende varianten. Want je moet het eigenlijk zo zien, ik heb een Photoshop file, die bouw ik op. Photoshop is gebaseerd op lagen. En van die lagen kun je ook laaggroepen maken. Dus ik heb een laaggroep, daar zit een x-aantal lagen in, weer een laaggroep, weer een x-aantal lagen. En zo bouw ik zo'n file op. En dan laat ik een script draaien en die genereert dan variant in die code, dat script, die zegt maak van iedere laaggroep, pak daar één laag uit en zet die op aan, toon die, zeg maar, en zet de rest uit, dus die zie je niet. En de volgende laag ook weer één. Dus dan krijg je allemaal verschillende penseelstreken die samen een compositie vormen, helemaal random, dus niet samengesteld op of het mooi is of of het klopt, maar gewoon compleet random. En dat is ook het interessante, vind ik, dat is het toeval wat dan speelt. En dan render ik er bijvoorbeeld 200 variaties, dus dan komen 200, staan dezelfde penseelstreken die ik wel, kijk, deze rode penseelstreek die heb ik neergezet in die file op die plek. Dus hij schuift ze niet, maar hij zet ze alleen aan en uit. Dus ik heb 200 variaties en de meeste werken zijn dus één variatie is de definitieve variatie geworden. Maar hier heb ik 3 variaties gebruikt die over elkaar heen gelegd, afgesneden. En dan zie je dat het beeld bij sommigen ook doorloopt. Dus die rode penseelstreek hier, die loopt door in de beide, want het is eigenlijk 1 strook, 2 strook, 3 stroken. En bijvoorbeeld deze vorm, die loopt ook door, deze vorm loopt door. Dus je krijgt eigenlijk weer een soort coulisse perspectief of horizon of afsnijdingen in ieder geval van de penseelstreken. Maar ook een aantal lopen weer door, wat het beeld nog verder deformeert. En ja, dat vind ik heel interessant. Ook bij het werk van Jan 7 en Jan 8, zeg maar, daar zit ook dat afsnijden van verschillende varianten in. Dit werk heet The Tree, is ook weer in een oude lijst, zeg maar, met goud, ja, zwart, past denk ik heel mooi bij dit kleine intieme werk. Tree.